Simmerwaar, ik in uw provincie, en wat is het dan prachtig. En dan kun je boeten wezen en dan kun je boeten alles dwan. En alles wat georganiseerd wordt, ik het komende Pinksterweekend, het ziet er fantastisch uit. Joen, blijft het nog lang warm. Ik denk om een urenwacht heen nog zo'n 22, 23 graden op een soort plakken. En dan zetten we terug naar vannacht, zijn 14, 15 graden, droog waar, is even wat bewolking, maar ik flink opklarings. En de wind komt nog altijd uit het oosten of noordoosten waai, matig en vrij krachtig in het kustenwaardgebied. En dat jouw dus wel wat verkwolling. Monodag, de simmerwarmte is er weer helemaal bij, maar daar zinnen ik flink wat zinnen. En de kans op een bij, ik heb net steen, dus droeg waar. 23 tot 27 graden, 23 of 24 graden, direct onder de kust en op het strand. Dus fantastisch waar om het strand even op te zieken. Ons aan 27 graden verderop de provincie. En op een ei die matig en vrij krachtige wind, uit oost tot noordoost. En dan zetten we terug de maand juni, ik al bij warmte. En dan het vooruitzicht. Vreed, sneeuwen en sneeuwen. Een protte zinnen. Ja, er komt in het weekend wat meer bewolking, maar de temperaturen nog altijd passend bij een warme simmerdag. Zo'n 22, 23 graden gemiddeld over de provincie. En dat betekent voor het oosten altijd nog zo'n 24 graden. En we kunnen de kust en te keur. En de Alverstede fietsers, manje, hetzelfde waarbeeld, maar zo'n 22 en 24 graden. Maar mooi, maar weer even in het waarzin.